vandag gaan ons miskien nog eens survival maak. Ja, kost dit. Dit nie you show nothing? Ek gaan nie in 'n village bou nie. Okay. Ek gaan nie in 'n village nie. Ek gaan net ek weet nie waar moet ek spawn nie. Kom ons gaan na sunflower field toe. Uiteindelijk. En hier beginnen ons. Oké. Dat is niks. Well, ik ben er net hier is niks voor me. Ik zal nou als ik omreed, zal ik proberen beehive breken. Oké, ik zeg wat als hierdie video beehive probeer breek. En dan as ek survive, soek ek nog gewoon 1000 subscribers. As ek kyk. Okay. Sorry. Misschien is zo. Misschien zo een einde komen. Oké, die hebben ze drowned hoor. Ben vast. Ja. Kom. Zie je, kijk hem man. We gaan weer de kijken van die berg. Maar wat er gebeurt in de berg. Hierdie is Creep Cave.
kan ik wat gecraft. Hardlopen. Imagine a zombie stomp me off, yo. Skrakak. Ik zit parkour pro. Bruh. Bruh. Gewoon voor jou wel gevallen. Free. Auw. Oké, Operation Village. Dus ik kom even op hierbij afkomen. Om te kijken of ik een village zie. Oh, was het chance dat ik door een village heen is? No village. Oh. We gaan even een afverblijf voor moeten komen. Oh. Village. Bruh. We gaan lang wat. Village. Oeh, wat is dit? Distracted. Village. Woehoe. Ik weet je gewoon een village. Oké, nee, ik weet het niet. Ik weet niet hoe het was. Misschien in die hoorde. Blacksmith. No black. Oh well. Bruh, no. Oh well. Good. Als hierdie aangolem is cooked. Ik weet niet om dat te zien.
zie even een beetje appels. Auw. Ik zie ook gewoon iewers in hierdie video dood gaan. Ik weet niet of ik het doen nie. Ek is nie lus om een de dragon dood te maak nie. Bruh. Throw die right. Oop. Ek het nie 'n goal in hierdie episode nie. Ja. Weet nie kom ek hier is. Verkeerd is. Oh, dankie toch. Bruh. Did you see that? Okay. Buddy. Yahoo! Is dit de verkeerde tijd om op te staan? Nothing bad can happen. Skeleton. Dan gemaakt alsof als niet een skeleton zien niet aan de kant van de works every time. Weet jy gaan goed as jy binne wees. Koos nie regtig daai dankie. Iewers was uit. Okay, 'n kort uit. Of course gaan ek net die aangaan om dood maak. Dink julle is ek. Doei, bruh. Oor die gedog ek sien.